mogen wij even een praatje komen maken? Waar gaat het over? Spreekt u Limburgs? Ja, zeker. Ja? Dat ken je ook. Nou, hi, ik ben Bas. Ik ben goed Curvers. LIN-programma onderweg. Kent je het? Nee, helaas. Maakt niks uit. We reden hier langs het busje. Ja? En voor op het busje staat Life is Good. Allemaal leuke bloempjes en dingetjes erop. Vlaggetjes aan de binnenkant. Ja. En dan zie ik allemaal doezen staan. Dan denk ik bij mezelf van, wat is het verhaal achter het busje? Wat is het verhaal achter het busje? Ja, het busje is bedoeld voor in een weekend leuke dingen te gaan doen. En daarom worden we ook leuk aangekleed. Ah, oké. En de dozen, we zijn nog vrij recentelijk hier komen wonen in Zwamen. Dus we zijn nog van dozen van de opslag naar hier brengen. Oké. Dus je zit eigenlijk nog een beetje aan het inruimen. Een beetje wel, ja. Ja, En waar is de opslag? ja heel dichtbij, bij de Koppenstoot. Oké. Oh, wacht, daar zien we net geweest, ja. En er zit een van de kinderen zit al voor in met een stripboek. Ja, dat klopt, joh. Dat hij een stripboek gevolgd in opslag, dus dat is gewoon lezen. Leuk. En met hoeveel ziet je? We hebben 3 kinderen, dus Oké. een gezin van 5. En waar woonde je eerst? In Remung, In Remung. bij het ziekenhuis. Oké, ja. Dochter? Ja, Hallo! ik weet niet of het dat zo leuk vindt. Maar... Wie oud zien ze, de kids? 4, 9 en 12. Oké. En wat doe je in het dagelijks leven? Ik werk bij ASML. Ah! Dat is wel grappig. Daar hebben we net bij het vorige gesprek ook over gehad. Oh, zo. Dat ging over iemand die ook bij dat bedrijf gewerkt had en daar was boeren geworden. Oh, dat we boer geworden, oké. Ja. Ja. Ja, maar Dick bevelt het wel. Ik bevilt het wel, ja. Want wat doe je precies bij dat Ja, bedrijf? ik werkte aan de software. Ja. Officieel zeggen ze platformarchitect, maar... Platformarchitect. Ja. Oké. Oh, ze heeft zich al verplaatst. Ja, verstop dich maar lekker. Hey, maar wat is er gepland voor dit weekend? Voor dit weekend het biatletiek wedstrijd. Dus de clubkampioenschap, dat is toch wel dadelijk her. Oké. Dus Wat duidt het? Veel discipline? ja, nou atletiek, dus in het algemeen. Oh, dat is algemeen. Dus Ja. dat kan hoogspringen zien, Dat dat zit kan ook sprinten zien. hoogspringen in en holenlopen, sprinten. Ja. Oké. En de rest van het gezin is ook toe? Ja, Maar het valt me op, je hebt allemaal ook binnen, heb je allemaal kleurrijke dingetjes op de... Je Ja. ziet wel een kleurrijk gezin? ja, dat hoort een beetje, het houten speelgoed bij de antroposofie. Ze gaan ook naar de vrije school. Dus dat heeft daarmee te maken eigenlijk, het meer natuurlijk speelgoed. En waarom heb je besloten om de kinderen naar de vrije school te doen? Vanwege dat ze door langer kind mogen zijn en dat ze door niet meteen met cijfers en waarderingen omgaan. Oké. En dat bevelt ik in. Is het leuk op school? Ja? Oké. Heb ze zin in de clubkampioenschappen? Ja. Oké. Goed. En wat was ze aan het lezen? Welk stripboek? Oh, Champions. ja. Sportief. Vindt ze voetballen leuk? Ja. Hey, wat moest ze vandaag doen bij die clubkampioenschappen? Welke sporten? Hoogspringen, rennen, hordenlopen, Een medicijnbal gooien. ja, verspringen. Wow. En best een beetje goed? Het is net begonnen. Net begonnen. Oké. Kijk ze wel eens atletiek op televisie? Nee. Nee? Dus die kijkt niet naar Femke Bol als hordenloopster? Nee. Nee? Wat ze weer het is? Nee. Ah, prima, halde zoe. Eerst maar gewoon lekker die ding doen. Dat is wel grappig, want vind ik dan, die combinatie van Dick is echt een techneut. Ja. Terwijl ze zoiets verwachten dat mensen die juist niet in die wereld zitten, dat die hun kinderen nog de vrije school sturen. Of is dat maak ik nou een hele rare optelsom? Ja, ik denk dat dat twee verschillende dingen zijn. Ik bedoel, de opvoeding is niet los van hoe het werkt, dus vandoor. Oké. Wie bent er erin gerold in die digitale wereld?
Ik heb technische informatica gestudeerd in Eindhoven. Via een keer bij Philips gezeten en toen bij ASML begonnen. Maar was je altijd al een techneut? Iemand met een technisch brein? Ik ben dat bijvoorbeeld totaal niet, maar... Nee, ik ga wel zeggen dat ik veel met computers ook gespeeld heb. Om te kijken van wie kreeg je doet dat ding, dat ik kan laten doen wat ik wil. Oké. Dus dat programmeren, dat is natuurlijk de manier om een computer te laten doen wat ze wil. Mm-hmm. Dat heeft ze zichzelf ook aangeleerd? Nou ja, een beetje, maar vooral ook met de studie, denk ik. Okay. Hey, hoe denk je over, want ik zit in die wereld, wie denk je over AI? Wie denk ik over AI? Ja, wat moet ik toch even zeggen? Nou, ik merk dat mensen in mijn omgeving, die varen door al blind op. Mm-hmm. Die hebben zoiets van, maar dan vroeg ik dat aan AI en dan denken ze ook dat het allemaal klopt en waar is. En ja, maar dat is niet zo. AI moest altijd controleren, hè? Want dat kan hallucineren, dat kan dingen vertellen alsof het de waarheid is, terwijl het helemaal niet waar is. Dus er moest altijd een menselijke factor in hebben om het even te checken van klopt het ook wel. En, Is dat ook direct een van de gevolgen van AI? Ja, dan moest er niet blind op varen. Dan is het een gevolg, dat is inderdaad. Want dan geeft ze inderdaad heel stellig met door met AI, maar dat hoeft helemaal niet. Nou ja, ik denk soms wel eens dat mensen die bijvoorbeeld gaan nieuwsuitzendingen meer kijken op tv of geen kranten meer lezen of zo, dat die denken wat ze op Facebook zien, dat de waarheid is. Hè? Terwijl ik altijd vind van, de moesten natuurlijk wel altijd controleren of dat best aan zichzelf verplicht ook, hè, voordat ze het gies verspreiden. Maar ik merkte let's aan dat AI haalt bijvoorbeeld, we gaan nou richting verkiezingen weer, hè? Jammer genoeg, of misschien wel gelukkig maar, dat AI haalt de PVV en de VVD door elkaar. Echt? Ja. Ja, dat is inderdaad wel een hallucinatie dan, ja. Ja, dat vind ik link. Heeft zich er in die werk ook raakvlakken mee, met AI? Nou ja, we zijn wel een kiekuur dat kunnen gebroken, joh. Maar ja, daar gewoon ik verder niks over zeggen. Dat mogen niet van het werk. Nee. Maar het is wel iets waar ook die persoonlijke interesse leed. Ja, ik heb er wel met van maken, joh. Wie kunnen we het gewoon gebroken, joh. Hoe belangrijk denk je dat het wordt? Uiteindelijk? Uiteindelijk is het gewoon een heel handig tool dat heel veel dingen kan versnellen. Hè. Saaie, repetitieve werk kan net van de geoefend hebben. Okay. En daarvoor moesten we dan ook gebruiken. Ja. Maar zelf dingen laten doen, dat zullen ze altijd moeten controleren en zullen ze altijd moeten checken. Oké. Ja. Er zien veel mensen tegenwoordig die maken zich zorgen over hun baan. Hè? Dat hij misschien door AI wordt overgenomen. Zal dat zo'n vaart lopen, denk je? Nou, ik denk niet dat het zo'n vaart gaat lopen. Nee. Okay. Dus misschien, ik heb een vriend, hij is schrijver en hij zegt van, het is wel stukken gemakkelijker met AI. Hè? Als ik gewoon een gesprek opneem, dan laat ik AI de samenvatting maken, dan hoef ik dat niet zelf te doen en zo. Okay. Maar hij zegt ook de teksten die eruit komen, ja, die zijn nog altijd heel statisch of die missen het. En daar is het toch nog steeds als schrijver nog nodig om dat een menselijke slaag te geven. Juist, de menselijke slaag. Ja, dat vind ik wel een mooie, want dat maakt het weer net onderscheidend. Ja. Als ik nou niet aan het werken ben, wat vindt ze dan leuk om te doen? Even afgezien van de doezen en het inruimen. Nee, ik heb als hobby speel ik schuiftrombone bij de Philharmonie in Maasneel. Dus dat is een hobby. Best van Neel eigenlijk? Nee, eigenlijk niet. Officieel kom ik uit Lin. Geboren in Lin. Oké. Dus wel altijd de omgeving. En wie best ik in de muziekwereld dan terechtgekomen? Was dat via de elders die ook bij in de gezelschap? Nee, eigenlijk helemaal niet. Nee. Ik ben in Lin bij de Harmonie gegaan en die hebben ook wel dingen samen met Maasneel gegaan. En dan ben ik toen naar München ook naar Maasneel gegaan. Ja, en zo gaat het. En daar zit ze nog steeds bij? Ja, eigenlijk weer. Ik heb een tijdje ook met de kinderen en het erg druk worden ben ik gestopt, maar nu ben ik weer begonnen. Heb ik het opgepakt. Best wel blijven een beetje blijven oefenen, man.
Sporadisch. nu weer echt weer. Oké, hey, en waarom heb je voor schuiftrombone gekozen? Ja, leuk instrument. Ja? Ja. Bist je een carnavalsvierder? Ook ja, ik Ja? heb ook wel bij de Joekskapel gezeten. Kijk, Ja. dat was mijn volgende vraag. Dat vind ik een schuiftrombone altijd heel erg leuk. Leuk, ja. In een joekspel. Ja. Dat is namelijk niet zoveel. Dus ja, ik zit ze meestal toch wel bij de Joekskapel, ja. Maar je viert wel carnaval als gezin? Ook, ja. Ja? Ja. Kwam ze nou net terug of ging ze weer? Ik kom net terug. Oké. Ik ben oerderlaaien. Oh, en toen heeft de dochter gedacht van, ik heb blijf even een stripboek, zitten. ik blijf even... Nou, succes en veel plezier straks bij de clubkampioenschappen. Ja, is goed. En leuk je Bedankt. even getroffen te hebben. Jo. Hoi. Succes hè!